Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we reportages gaan laten uit van gewest tot gewest. We praten daarover met Johan van der Zee, want Johan van der Zee is een van de programmamakers van gewest tot gewest. Hij had er west tussen 1968 en 2002, dus weer een hulsoort. En dan had ik dingen geboren worden, jongen, had skiertnis maken. En hij maakt hier een interview in, dat zullen we nou dadelijk zien, met Geert Mak. Is het boek Hoe God verdween uit Jorwert, is dat het ontstaan van Geert Mak voor u? Dat het een Fries wie en een ja, nou dat het een Fries wie. Maar Fries heeft maar het wie wel het grote boek van Geert Mak. Daar is hij echt erop bekend worden. Ja. Hij wie er al wel, maar hij wie door niet een beetje van us. Ja. En hij had dus daar een heel schoft in Jorwert in het Skrooshuis gehad wennen. En wij bidden daarmee hem bewust bij een aantal mensen die in het boek voorkwamen langs West. En ik had er nog altijd goede herinneringen aan die reportage. Mak Bennett er nou ik weer. Die werden er nou ik weer. Ja, goed. Maar eerst die reportage, want dat zei ze het al, het weer een hele mooie reportage over Geert Mak in Jorwert. Het was wreed weer, zoals ze hier zeggen, in die laatste maanden van het jaar. Het land was zo plat als je zelden in de wereld treft. En iedere wolk dreef op je af als een slagschip. De wind floot dagenlang om de natte bomen rond de kerk, maar daarna werd het stil. Het licht verscheen traag en alles bleef in grijs tinten gehuld. Ik woonde in die maanden in het huisje waar Volkert geboren was. Na Volkert had er jarenlang een gezin met 9 kinderen geleefd. Van een van de bedsteden was een keuken gemaakt en daarachter, half onder een kast, hadden ze een kippenhok gebouwd. De ouders sliepen in de overgebleven bedstee, de rest lag op stroozakken op zolder. Nog weer later had kruidenier Kooistra er zijn bakkerijtje met voorgebakken friet, totdat de vetpannen in brand waren gevlogen en hij de frietbranche eraan had gegeven. En nu was het een soort weekendhuisje, weggestopt in een achterhoek van het dorp. Kamer, keuken, trap, vliering. Ik vind het mooi, het is al de prachtigste. Skreun. Wat is er mooi, jongen? Nou, ik moet maar zeggen, je kent precies wat je al in rijdt en zeilt. Wat je gebeurd is. Dat kan je er mooi lezen. Dat vind ik een mirakel, hoe dat schreeuwt. Je komt er zelf in voor? Ik kom er zelf ook in voor, ja. Hoe is dat, als je jezelf dan in een boek waarom vindt? Nou, dan denk ik wel eens, ja, het staat erin, maar het hier maak ik net hoeden, zo. Maar ik vind het wel mooi, hè, dat we hebben het hoor. Jorwert weer voor u een volslagen vreemd orde dat alles mocht. Merken vieren, doensie, toneelspelen, reetrieden en keerts op snijden. God hier voor u is dus niet in Jorwert West. Let staan. Het is net een relaas van dwarre statistieken, droege feiten en keerlijke cijfers, maar de geschiedenis van libbende mensen die Mak hier onnavolgbaar en onvergetelijk van in Delzet had. Cor Wiedijk vond dat een goede boer nooit failliet ging. Hij teert langzaam in op zijn vermogen, hij neemt hypotheken, hij gebruikt zijn land en zijn plaats en zijn quotum als zwemvest. Stille armoe. Daarmee kun je het lang volhouden. Het waren niet de slechtste boeren die er op tijd uitstapten. En bijna iedereen gaf dat ook eerlijk toe. Een goede boer kent zijn mogelijkheden, maar ook zijn grenzen. Toch had vrijwel elke boer die stopte het gevoel dat hij faalde. Tegenover zijn ouders en grootouders, tegenover zijn kinderen en zijn opvolgers, tegenover de wereld. En dat was ook de reden waarom veel boeren zo onvoorstelbaar lang doorgingen. Alleen Cor en Lies Wiedijk hadden daar gemengde gevoelens over. Voor hen was stoppen een soort desertie. Bij oudere boeren was het anders, maar iemand van hun eigen leeftijd. Een boek.
over het platteland. Een boek over boeren dus eigenlijk ook. En jullie hebben het over stoppen, maar dat zou je zelf nooit doen. Is er dan wel toekomst? Ja, dat zit in je genen, hè? Dus dat is het laatste wat je doet als echte boeren, hoogwaarschijnlijk. En of er dan nog toekomst is, ja, dat moet de politiek uitmaken. Het zal wel heel moeilijk wezen. Ja, we willen het ook doorgeven. En ik heb ook iets van... we beseffen ook wel van... nou, dat onze ouders ons die kans hebben gegeven dat wij hier kunnen boeren. Dat ga ik nu heel erg beseffen. Want we zien om ons heen dat sommige jonge boeren geen kans meer krijgen. En dat is, nou, er gaan heel wat boerenfamilies scheuren uit elkaar. Dat is, nou, vind ik best wel heel erg. Geert ook wel gememoreerd in zijn boek. Het agrarisch bedrijf, dat gaat echt altijd van vader op zoon, van vader op zoon. Dat gaat generaties lang gaat dat door. Het werd pauze en een bizarre eensgezindheid golfde door het café. Jan vertelde iedereen met smaak over de plannen. Eve zat lachend te praten met een van de grootste anti-bouwers. Gijs beende vrolijk van de een naar de ander. Volkert liet zijn hoek van de tafel schateren. Ik stelde me de Jorwerter hemel voor en ik besefte dat hij er ongeveer net zo uitzag. Vrede, eensgezindheid in de bovenzaal van het wapen van Baarderadeel en iedereen erbij. En toen stond een oude, gebogen boer op. Ik wil wel wat zeggen, zei hij. Ze willen mijn grond kopen, maar dat gezeur aan mijn kop, van dit en van dat, daardoor laat ik me niet opjagen. Dus het gaat wat mij betreft niet door. En dan kun je me wel kwaad aankijken, maar zo is het. En zo bevroor het plan voor het nieuwbouw in Jorwert. Het werd niet afgeblazen, er ontstond geen rel, er werd geen discussie gevoerd. Het stolde langzaam totdat er geen beweging meer in zat. Het hing voortaan ergens in de dorpsgeschiedenis, tussen de herinneringen, de beelden, de dromen en de vage angsten voor straks. Hoe is dat, Eve? Zo'n dorp dat voor het voetlicht komt, overal bekend wordt. Ja, ik moet zeggen, het komt samen over die. Het is, ja, en ik kan net zeggen hoe ik dat nou echt omschreeuwen moet. Het valt me wel op, er is hier een hele oude praat in het dorp. En vooral wij hier met het café. Het gaat al over het boek. En als je het boek moet nemen, dan is er altijd weer iemand die daarop injakken te horen zat. Ik vind de titel net zo mooi, ik vind dit net, maar over het geheel ben ze heel wijs met het boek. Ik vind het zelf het beste te vergelijken met een reisboek. Mensen zijn gewend aan reisboeken, dat gaat over dorpen in Afrika en in Zuid-Amerika. Maar je kunt natuurlijk zo'n reisboek ook schrijven over een dorp wat op de hoek ligt. Ik gebruik er ook dezelfde technieken voor als reisschrijvers. Alleen mensen kijken er soms wat verbaasd over, omdat het opeens over een Nederlands dorp gaat en niet over een Australisch dorp. Er was maar één probleem, al was dat niet meer het hunne. De handel in melkquota was en bleef een windhandel. Een handel in vage toekomstverwachtingen. Een handel in een recht dat morgen een gunst kon zijn. Een handel die verder niets concreets opleverde. Zelfs als het bedrijf van de ouders kon worden overgenomen, moesten er meestal nog kapitalen op tafel komen. De andere broers en zusters moesten weer immers worden uitgekocht. Zonder $1 miljoen op de bank kun je geen boer meer worden, zei Sake Kastelein. Al zijn er nog steeds die het proberen. Maar dat is roeping. Is het zo slim, Sake? Nou, dat denk ik wel, ja. Ja. Van die als je 4 goenen van een liter melk in je maat. Dus dat is per koe kom je dan tot de 24.000 goenen. Je kan je daar wel wakker zwaar genomen als je, maar dat jouwt niks. Dus, je maakt daar wat, je gaat daar maar terug.
Met de schilder ging het anders. Hendrik Mijnsma speelde in zijn vrije tijd accordeon. Hij was een levendig en sociaal mens en de motor achter een groot aantal activiteiten in het dorp. Maar hij was ook een tobber. Toen er in het dorp steeds minder werk voor hem was, werd er van alle kanten bij hem op aangedrongen om zijn bedrijf op te geven. Loondienst, saneringsfondsen, hij vond het allemaal even vreselijk en almaar schoof hij een definitieve beslissing voor zich uit. Ik wil het niet en dan hoor ik het ook niet, zei hij vaak. Hij was amper 60 en hij voelde zichzelf veel te jong voor allerlei overbruggingsregelingen. En om je als zelfstandige over te geven aan een werkgever, dat was in zijn ogen de bezegeling van zijn falen. Het bedrijf brokkelde steeds meer af en voor hem was dat de oorzaak van zijn somberheid, zei Gijs. Maar ik denk dat hij ondertussen van de hele maatschappij weggroeide. De toneelvereniging ging een dagje uit. Feestelijk. Die nacht werd hij weer overvallen door een golf van paniek. Gijs probeerde hem te kalmeren. Om 7:30 stond hij op. Gijs, vermoeid, bleef nog even liggen. Toen ze hem een uur later riep om koffie, had hij het gedaan. In zijn werkplaats. Uitgerekend de plek waar hij altijd zo gelukkig was geweest. Gijs, de gedienden met 4 iepen, als je dat leest in zijn boek, dan jou je een soort bleed van jouw leven. Ja, dat is ik zo. Maar het is wel een stuk van mijn leven dat een hele grote invloed heeft op mijn leven. En ik hoe je dan weer verder gaan. En als je dan mensen hebt die in het dorp op je tak komen, dan doe je zelf ook weer verder. En je kent net toneelspelen met elkaar dat je in het dorp bent. Men weet alles van elkaar. En men docht ik alles met elkaar. En hoe gaat een schrijver daar dan mee om? Het is lastig. Het is lastiger dan in de stad. In de stad weten mensen vaak beter, die gaan geslotener om met publiciteit, als het ware. Die spelen meer toneelspel. Er is in de stad een heel groot gebied tussen wat je van jezelf weet en wat de mensen van je weten. In het dorp is dat terrein veel kleiner. Daar weten mensen ongeveer wel wat je ook van jezelf weet. En in een dorp, en dat merkte ik in Jorwert heel sterk, gaat het er meer om, hoor je erbij, word je vertrouwd of ben je een buitenstaander? En toen ik eenmaal vertrouwd werd in het dorp, en daar ben ik Jorwert ontzettend dankbaar voor, toen hoorde ik ook heel veel. De dominee was een wat gebogen, nadenkende man met een baard en een bril. Hij was niet oud en niet jong. Hij had me verteld over het glazen huis waarin je als dorpsdominee leefde. Het feit dat je altijd het voorbeeld moest geven. Dat je in het dorp woonde, maar er nooit echt bij hoorde. Iedereen mag hier op de merken dronken worden. Maar de notaris, de onderwijzer en de dominee mogen dat niet, zei hij. Terwijl we naar buiten keken, naar de stille straat en de kinderen die in de bladeren speelden. Jorwert was van de grote kerk. Het dorp gold als evangelisch, maar star was men niet. Tot na de oorlog had de kerk elke zondag volgezeten, vertelde hij. Daarna verdween God geleidelijk uit het dorpsleven. Ja, als nevens hem God verdwenen is uit Jorwert, dan zullen wij als gemeente en ik als dominee de zaak een beetje overeind houden materieel. En had je dan zo'n titel, hoe God verdween uit Jorwert, wat was jouw reactie dan? Ja, dan denk ik, dit is een titel die meer vragen oproept als dat het duidelijkheid houdt. En dat is ook wel duidelijk, want daarom stel je die vraag. Ik vind wat een bluisterige titel, om dat Frieske woord te broeken. Wat bluisterig. Waar is Gijs? Hier. Hier. Dan moet je wel even komen. Gijs, dit boek geef ik aan jou, maar het is ook van jou. Ja.
Heel Nederland leest nog hoe Jorwert. Wat vind je daarvan? Nou, dat vind ik al de prachtigst. Met juiste bellen ben op uit Soest. Juist de jongen die zei, wat is dat een mooi boek? Ik zei, ja. Het platteland, volgens Geert Mak, die had zijn filosofie in oer. Maar dat bloedt een aardige man had hij zo praten. Hè? Dat is, hij doet net in de kwart en zo. Dat is prachtig. Ja. Nee. Nou, ik vind het hoogtepunt weer toch bij Gijs, denk ik. Ja, Gijs. Het verhaal van Gijs en de manier waarop Geert ermee omgeeft. Het feit dat er echt haar het eerste exemplaar joeg. Dat vind ik een hele mooie momenten. Ja. Wij gaan naar Requiem, maar dat is net zo'n slim Requiem, dat is voor een wettertour. De wettertour van Heerenveen. Ja, net zo'n slim Requiem. Daar zijn mensen in Heerenveen die het nog goed hebben. Dat was een van de enige mooie gebouwen die er in Heerenveen stieren. En dat moest voort. We zullen naar de reportage. De gemeenteraad van Heerenveen vond 3 jaar geleden dat de watertoren daar afgebroken moest worden. Vlak voordat de sloop van dit karakteristieke bouwwerk uit het begin van deze eeuw zou beginnen, kwam er actie om de toren te behouden. Met 5500 handtekeningen. Wij zeggen, wij zijn wel laat, maar nog niet te laat. Die toren staat immers nog. En als er zo'n hevig signaal uit de bevolking komt, dan moet je je denk ik gaan afvragen, zeker als gemeenteraad. Is het ook mogelijk dat wij ons vergissen? Werk op Uitwol en op Onwol, dat is dat een handtekening krijgen, op zou natuurlijk heel simpel is, als je het een beetje met handen verhalen en een mooie tekst doet, kan bij wie van spreken een strafvonnis terwijl de mensen zelf ondertekening letten. Dat is wat hoe drang. U heeft nogal wat vertrouwen in mensen als hun handtekeningen zetten. Ja, vertrouwen in volwassen mensen hier uit de gemeenschap van Heerenveen. Ja. Maar zo, handtekening, maar dat is een strikt persoonlijke mening. Daar keep ik maar een heel iets beetje. Wat dacht u? Het is, mag ik even uitpraten? Het Of voor is, deze keer maar. Bepaalt net een vorm van publieke opiniepeiling waar je dan echt nog een mening op basje kennen. Werk nog wollen. Waarmee duidelijk is dat de zaak opnieuw in de Raad van Heerenveen aan de orde kwam. Een discussie met als uitgangspunt 2 moties die het stoppen en uitstel van de al begonnen sloop vroegen. 1 om een half jaar uitstel en 1 om een jaar uitstel. Zo eigenlijk voor dadelijk als tas is. Ik geloof niet dat verder zoeken naar een gebruiker uitstel zou rechtvaardigen. Maar er zijn 2 andere punten, meneer de voorzitter, die wel anders liggen dan in 1977. Namelijk de waardering voor de toren en de financiële situatie. Wij gaan als college doorshowing dat hoe lang men het ook uitstelt, het net weer te mijtsen valt. Waarom net? Omdat het van de kant van dat comité natuurlijk best een handige aanpak is. Maar toch wel een wat te makkelijke oplossing om voor de grote bedragen die je speel je voor dadelijks maar om de gemeentelijke financiën te denken. Want... Hoe bedoelt u dat? Nou, dat zal ik wel even duidelijk maatje. Want als je van tevoren al weet dat de gok grut is, nou, dan zou je een hele onverantwoordelijke stap nemen om dan toch de zaken oer te gaan. Maar ik zou maar een suggestie, het is om de inzenders van dit voorstel... Al gauw bleek dat de PPR D66-motie om de sloop een jaar uit te stellen en de kosten daarvan aan de gemeente te laten het niet zou halen. Een motie van een aantal PvdA'ers en een CDA-lid om een half jaar met slopen te wachten en om de kosten op de een of andere manier bij de bevolking te halen, leek meer succes te hebben. Niet bij iedereen overigens. Ja, laat mij nou even, want ik zeg precies wat... Onze fractie acht de opzet van de reddingsoperatie zoals die is weergegeven in de brief van de actiegroep Behoud Watertoren van 17 augustus onvoldoende basis om daarop een nieuw besluit te nemen. Ook het voorstel van de heer Blaakmeer en de zijne, de financiële onderbouw, vinden wij te zwak. Nadat de PPR D66-motie maar 2 stemmen voor een jaar uitstel had gekregen, werd het spannend toen gestemd moest worden over een half jaar uitstel en een onduidelijke financiële afwikkeling. Meneer Bauma, mevrouw Klinkhamer. Voor dit voorstel zijn uitgebracht 11 stemmen er tegen, ook 11, zodat de stemmen staken en dit voorstel in een volgende vergadering, want deze is niet compleet,
opnieuw in stemming zou moeten komen. Er is geen beslissing gevallen om de sloop stop te zetten. Dus men gaat door met het slopen? Dat lijkt mij wel, ja. Is het... Wij hebben als college geen opdracht gekregen om iets anders te doen. Dames en heren, dan schors ik even deze vergadering tot, laten we zeggen, een minuut of 10:10. Ik denk dat wij de zaak gewoon zouden moeten laten doorgaan, want het nemen van andere maatregelen, het stilleggen van de zaak, zou geld kosten en dat hebben wij niet. We hebben geen krediet gekregen van de gemeenteraad. Maar zoals het nu staat, wordt er gewoon wordt er doorgesloopt, ja, dat klopt. En dat betekent dat bij de volgende raadsvergadering er geen toren meer is? Nou, dat weet ik niet. De toren zal een stuk korter zijn dan die op het ogenblik is. Dat staat denk ik wel vast, ja. Ik denk dat de zaak nu inderdaad verloren is. Wij dachten gisteravond dat we met z'n drieën als verliezer waren. De toren, de plaats Heerenveen en het actiecomité. Ik denk dat er nog 2 nieuwe verliezers bij zijn. In een bepaald aspect B&W zelf en zeker op de raad. Ja, die jeuzelende wethouder Rudy Boltendaal, burgemeester Hellinga, die dan zeggen maar van, nou ja, er is een stemmenstaken, dus we gaan dan maar trom uit uitbrekken enzovoort. Doet het nog zeer in de 60 Er zijn nog altijd mensen die vinden dat het nooit matten hier. En ja, als dan juist wat er van de plakkom is, dat is gewoon jarmoedig. En dat is een mooi gebouw. En er winnen volle meer mooie gebouwen. Juist Cor Hoekstra, Kork, ja, de cartoonist Kork. Die dat is laatst in die reportage. Ja. Nou, die hier dus echt een soort grafschrift maken. Maar die hier echt het nieuwe gemeentewapen van Heerenveen maken. En dat wie een bulldozer. Dus gemeente Heerenveen en dat wie een bulldozer die een oud gebouw omgooide. Het is ook nog je tijd. Maar het is ook wel hartstikke moeilijk. Want als je in die tijd wie er minder yield. Ja? En je kon wel dingen behouden willen, maar daar weer geen yield voor op een of andere wie. Dus er weer geen wij maar een oren dingen doen. Ja, dat is best, maar er staan in Heerenveen staan er nogal wat mooie gebouwen. Een postkantoor en weet ik wat al hier. En dat is al hier voor die. En er zijn echt plakken dat ze er wel erg voor heen en dat ze wol houden. En dat hien ze in Heerenveen niet wel maar. Dus ik heb maar een heel soort genoegen heb ik deze reportage gemaakt. Dus hoe is de stemming de keer daarna rond? Nou ja, er weer niks meer aan te beginnen, maar die werd er toen weer voort. Die weer van het grootste pad voort. Dus wat doen ze dan nog? Dat is duidelijk. De reportage uit 1980 weer dat uit van dat gewest Requiem voor een wettertour. We hebben een week werk met meer reportages uit van gewest dat gewest rondom dag.